Ja, dames en heren, het is alweer de derde dag van het proevenement. De zon schijnt weer, dus we gaan er weer vol tegenaan. Tuur, nieuwe deelnemer op het proevenement. Vanwaar de keuze om deel te nemen? 4 jaar gewacht, dus eerst missiebepaling op de kazerne gehad en de strategie is er. En vandaar dat we nu de keuze hebben gemaakt om ook het proevenement op te komen. Wat kunnen de mensen van jullie verwachten de komende dagen? Uiteraard de heerlijke gezelligheid die wij al uitvoeren, die wij uitstralen. We hebben een aantal gerechten meegenomen vanaf de kazerne hier naartoe. Wij staan bekend om onze vlamkoekjes, dus die hebben we. Met een mooie truffel crème fraîche. We hebben onze klassieke burger meegenomen op biologische brioche. We hebben pulled pork op een manier zoals we hem nog nooit eerder gedaan hebben. En we hebben zelfs 2 keer een hepje voor een lepje. Dames, mag ik jullie van harte feliciteren met jullie 100-jarig bestaan. Jullie bestaan 100 jaar, dat klopt? Ja, zeker. Alweer 100 jaar dus. Super. Nou, ik zou zeggen, doe er dan maar heen. Mark, trotse nieuwe hoofdsponsor van het proevenement. Vanwaar de interesse om hoofdsponsor te worden van dit fantastische evenement? Ja, we vinden als bedrijf als Intratuin heel erg belangrijk dat we betrokken zijn bij alles wat in een Maastricht gebeurt. En ja, het proevenement natuurlijk bij Maastricht en daar willen we geen aan verbonden zien. En het is natuurlijk een grote, interessante doelgroep van u om te bereiken, wat hier de komende 4 dagen rondloopt. Ja, tuurlijk. Ja, de beschikbaar. We hebben eigenlijk een heel breed publiek. En alle lagen van de bevolking van Maastricht, zal maar zeggen, bezoeken het evenement. En dat wil ze zichtbaar zien. Zo, dag nummer 3 zit erop, maar morgen geven we nog een laatste keer vol gas. Tot morgen!